Sranafassi, toen en nu. Normaal gesproken zou ik je eerst laten gaan. Nee, maar- ga je gang. De jeugd heeft de voorrang. Een Supreme-productie in verband met 45 jaar Revidentie. Twee generaties praten over Sranafassi, toen en nu. Mevrouw Hart, wat ziet u er mooi uit vandaag? Heeft u dat speciaal voor mij gedaan? Ja, als ik naar je haar kijk, dan moest ik er fleurig bij zijn. Wat deed u op 25 november 1975? Werken. Elke dag een nieuw deel om 7:30 in de ochtend, 4 uur in de middag en 7:30 in de avond. 25 vond ik het nodig om toch even iets te gaan proeven in die binnenstad. Kijk naar de complete afleveringen tijdens onze Revidentie-uitzending op 25 november. In deze aflevering praten Henk van Vliet en Peter Waterberg, twee iconische figuren in de entertainmentwereld van Suriname, over muziek en entertainment Sranafassi. Toen en nu aan de hand van een aantal vragen en een aantal voorwerpen uit de kunstige box. De eerste vraag luidt: Wat deed u op 25 november 1975? Werken. Toen zat ik nog bij Radio Pinti. Ja. En Radio Pinti was bekend om haar reportagedienst. En op zo'n dag, onafhankelijkheidsdag, werd iedereen ingezet om een reportage te verzorgen. Ja. Dus ik was de hele dag bezig. Midnight, bij de overgang van kolonie naar republiek, toen zat ik wel in de zendstudio. Oké. Want dan had je in André Kamperveenstadion Roy Hief en Ludwig Dirks en Erik Omzichter. Ja. Maar iemand moest ook schakelen in de studio. Ja. Dus ik zat op dat moment in de studio. Maar ja, het was een dag van werken. En je was de anker. Sorry dat ik geen u zeg, gewoon je, dat mag dan. Je was anker. Weet je nog welke pokoes je draaide die dag? Wat ik weet is dat die LP van Sonora Paramarera razend populair was. Met geweldige liedjes over Suriname, Saranang Kondre, Nomruwang, Winawang. Ja. Dus zijn allemaal liedjes op die LP Oenawang, hoor, want Winawang is later Ja, ja, ja. Suripop. Dat zijn liedjes die de hele dag werden gedraaid. En vooral het liedje Jai Jai Suriname, Jai Jai Suriname. Dat was een beetje de onafhankelijkheidshit van Ja. Suriname. Ah, oké. Dus die muziek werd toen veel gedraaid in die periode. En natuurlijk, eentje moeten we niet vergeten, lieve Hugo, 25 november, Saranang Kiswama Bijing, Vaning. Srefile, Sino. Je kent het. Ja. Je zingt maar. Ja. Hoe heb jij het ervaren dan? Ik was volgens mij in papa's kokos aan het zwemmen hoor. Ik was nog niet eens hier. Ik was er nog niet, maar... Was je er nog niet, Peter? Nee, ik ben van 81. Oké. Ja, ik ben van 81. Maar als ik die beelden terug mag zien, dan denk ik van, het had wel wat moeten zijn voor de mensen die daar levelijk aanwezig waren. Vooral de echte patriotten, de echte Surinamangs. Ik moest voor een mooi idee. Fantastisch, zeker weten. Een dag om nooit meer te vergeten. Ik was op het veld, Ja. zoals ik al zei, dus ik heb heel veel meegemaakt. Vooral de emoties. Ja, Hè. Dat ja. was zo mooi die tijd van, ja, daar is het Eindelijk, moment. ja. Eindelijk op eigen benen. Peter, is er een 25 november die je je heel goed kan herinneren? En natuurlijk, waarom? Ja, het was 25 november, ik denk 94 of 95. En ik had een oom van mij uit Nederland op bezoek thuis. En op een of andere manier waren we alleen in dat huis. En ik weet dat hij me nog geld gaf om mijn nieuwe Nike schoenen te kopen en zo. En ik mocht die dag met mijn vriendjes naar de stad. En het was het onafhankelijkheidsplein waar het altijd alle get-together is van massa. En wat mij bijgebleven is dat ik daar voor het eerst die één tune heb gehoord van Beenie Man. Dat was Romy. En dat moment is me toen bijgebleven. Ja, dat is hem. Nou, En voor als- jou, Ai. Ja, als je mij vraagt, ik denk aan de misverkiezingen. We praten over muziek en entertainment. Hè. Je weet, die tijd was een glorietijd van de Surinaamse showbiz. Dus elke gelegenheid werd aangegrepen om een leuke Pageants, show te organiseren, ja, weet ja. je. Dus
was er een Miss Independence verkiezing in het Jaarbeurspaviljoen. En dat kan ik me zo goed herinneren. Prachtige show, leuke dames. En de onderwerpen hadden allemaal te maken met de schoonheid van Suriname. Je bereikt met je communicatievorm de massa. Wat vind je belangrijk dat ze uit je werk halen? Wat ze uit mijn werk halen. Ja. Nou, het positieve. Ja. Weet je, wanneer je ziet dat de zaak aan het verloederen is, toch, dan probeer je toch alles op spoor te houden. Geen zijwegen bewandelen. Mensen, besef hoe belangrijk het is om normen en waarden levend te houden. Ja. Weet je? Kijk, ik presenteer een programma in de Spotlight. Hè? Je zou het ook kunnen noemen Suriname positief. Ja. Ik zal nooit een onderwerp brengen met een negatief tintje in dat programma. Altijd positief. Kijk hoe mooi Suriname Ja, is. ja. Kijk wat we allemaal doen in Kleurrijk. Suriname. En dat plaatsen wij in Ja. de Spotlight. Ja. Dus die waarde wil ik meegeven. Aha, oké. En in mijn geval, als jonge entertainer, radioman, ook betrokken in muziek, is het dat het maakt niet uit hoe gezellig of faya het is waar we mee bezig zijn. Een standaard ding is dat ik het pedagogische altijd hoog hou. Dat vind ik belangrijk. Dus je kan me zien met mijn rasta en het is leuk, we springen. Opvallend zal altijd zijn dat het positieve, dat pedagogische voor mij een belangrijke spil is. Omdat in die end, wanneer je naar huis gaat, ik niet vind dat je Peter moet zien als just another man, but someone who taught you something in life. Wat denk je dat de massa wil als het gaat om entertainment, muziek? Wat ik denk is dat ze op elke manier even voor dat moment hun stress willen vergeten. En een ieder heeft zijn of haar manier om dat te doen. En het zij dan een modeshow of een beauty pageant of een reggae show of een voetbalwedstrijd. Ze willen altijd helemaal ontspannen zijn als ze weer naar huis gaan. En general is dat wat ik denk dat ze eruit willen halen. Wat denk jij zelf? Eigenlijk hetzelfde wat jij zegt. Entertainment is mensen laten genieten. Ja. En ik heb het in mijn vorige vraag even gezegd, give the people what they want. Want daarvoor gaan ze uit huis. Daarvoor willen ze betalen. Daarvoor willen ze betalen. Hey, een misverkiezing. Laat me gaan kijken naar de schoonheden. Of een geweldige show. En dan willen ze zingen. Ja. En ze willen genieten van de muziek. Wat op hun afkomt. Alles vergeten. Al het andere. Voor dat moment. Ja, daarvoor heb ik betaald. Ja. En daarom, ik zeg altijd, wanneer ik in de organisatie zit van een show, die mensen hebben betaald. Je moet ze entertainen. Je moet ze bezighouden, je moet ze laten lachen. Begrijp je? En daar moet je ook rekening mee houden. Die mensen zijn hier gekomen om reggae te horen. Ik moet het in die sfeer brengen. Wanneer ik op het podium sta bij Suripop, die mensen zijn gekomen om een orkest te horen. Statig en presentatie. weet je, dat is helemaal anders. Ja, ja. Kijk, toen ik songfestivals deed vroeger, die mensen kwamen naar de show en wilden nummer 1 horen. Ja. O wee gemeente als je daar geen nummer 1 zegt wee op het nou podium. maar nummer 1. Dat is een entertainment. Mooi, Rasa. Ja, toch. Wees, iedereen 100 lazy, 200, 300, you have to do it. Yeah. That's entertainment. So, legend, wij mogen iets halen uit die doos. Laat me even helpen om open te houden. Ai. Je weet, ik ben een nieuwsgierige jongen. Ik ben benieuwd wat jij hebt gezet. ik haal dit als eerste eruit. Zo, Ja. een cassette. Ja, dat was de geweldige overgang op de radio in Suriname. Ja, hè? Jongen, jullie zijn gelukkige mensen hoor. Gelukkig. Laat me, vroeger, Ai. luister goed, zat ik in de studio. Dan had je geen cassette die je gewoon in een recorder zet. Had je van die grote reel tapes, banden. Dan moet je hem loshalen, langs een kop spinnen, vastmaken aan de andere kant, inluisteren, met je hand vasthouden terwijl je praat en dan loslaten als je wil waar je precies moet beginnen. Ja. Dus je was technicus, omroeper, dan moet je ook concentreren op hetgeen je moet zeggen.
dat terwijl je bezig bent, gaat die telefoon ook nog, want je bent ook nog telefonist, rechtstreeks naar de studio bellen. En als er iemand kwam voor een overlijdensbericht buiten de reguliere administratietijden, want dat moesten we altijd aannemen, was standaard. Dan zit daar iemand te wachten dat je familiebericht opneemt, kwitantie uitschrijft. Je bent bezig met die realtape, je bent bezig met de uitzending, concentreren, telefoon. Multitask tot en met. Dus ik zeg, jullie hebben het gelukkig vandaag. Echt, jullie zijn gelukkige mensen om zo te werken. Later kwam er een beetje verlichting met die cassette, want die cassette was al afgestemd, maar te zetten, dichtklappen en staan. Maar nee hoor, dit was veel later. Maar deze cassette is zo bijzonder voor jou, Peter. Ja. Waarom? Want je neemt een cassette mee. Cassette. Omdat als ik praat met de jongeren, de jeugd van nu, dan weten ze niet eens wat dit is. En het gaat terug naar 20 jaar geleden toen ik pas officieel bij de radio was. Hierop is een fragment van een van mijn eerste presentaties. Libi was een programma die door mijn vader werd gepresenteerd. Een programma van het Boslandpastoraat. Na de Binnenlandse Oorlog van 86 was mijn vader belast met een deel repatriatie van de mensen terug naar hun dorpen en zo. En communicatie is daarin een spil. Dus via de radio heeft hij dus toch veel mensen bij elkaar kunnen brengen. Het werd een tijdje zo druk voor hem dat ik hem mocht helpen. En daar is het eigenlijk begonnen. Dus elke keer als ik hier naar kijk, dan zie ik die hele tory weer. Want dit is mijn eerste opname, maar het is ook mijn laatste cassette ooit. Ik heb geen ene cassette meer in mijn leven. Dus het blijft toch bijzonder, die TDK. Ja. Ik trad bij Radio Pinti in dienst op 1 november 1964, fulltime, als jongen van 16 jaar. En het eerste wat ik deed op de radio, jij vertelde, was een advertentie lezen van Vitalo Voer. Dat vergeet je nooit meer. En nog erbij, dat moet je nagaan, dan ben ik een jongen van 16 jaar. En mijn eerste programma dat ik presenteerde was Moedersuurtje. Huismoedersuurtje. 11 uur, 1 november 1964 bij Radio Pinti. Zo. Nee, ik ga nu in de doos. Ah, het is jouw beurt. Je hebt je cassette genomen. Het is niet jouw beurt. Oké. Ik ga iets zoeken, iets speciaals. Graaien. Graaien. Boy, ik zie niet wat ik zoek. Hoe dan? Platen. Hey boy. Je weet, Peter, Wat? je bent zelf ook showbizman. Ja. En in Suriname hadden we geen platenpers. We hadden geen opnamestudio. En de studio van Radio Pinti gold als een heel belangrijke opnamestudio. Oh ja? Als je nagaat dat daar opnames zijn gemaakt van Big Jones, Alla Piccine, van Conjunto Casino, van Orchestra Tropical, Orchestra Washboard. Dat was het begin, bassuinkoormuziek, weet je. Al die liedjes van André Conrad, Wilfred Teixeira. Dat was de opnamestudio van Suriname. Later, beatgroepentijdperk, kreeg je de Targets, de Devils, de Cosmo Beats. En die werden opgenomen op realtape, 2 sporen. Ja. Dus let wel, geen 16 kanalen en 20 kanalen zoals jij je liedjes niet opneemt. Realtape, 2 sporen. Nou, we namen toen het initiatief om wat op die railspoor was opgenomen, ook op plaat te gaan uitbrengen. En die platen werden toen geperst op Barbados. Ja. Dus opname hier gemaakt in de studio. En dit is mijn eerste productie geweest. Allereerste plaat, zelf opgenomen in de studio, 2 sporen. En de mastertape is toen gestuurd naar Barbados. Ja. En ja, Hey, dat is Milobby ook geweldig, van joh. Gracita Redan. Ai. Ze had het Nationaal Songfestival gewonnen, nummer 1 Nationaal Songfestival. En ik vond dat het vastgelegd moest worden. Heb ik haar uitgekozen om een eerste single uit te brengen, Mi Lobby Wang. Van dit liedje wil ik ook nog vertellen, is een Surinaams liedje, Surinaamse tekst, dat gehoord is geworden door miljoenen, tientallen miljoenen mensen. How come? We hebben Gracita Redan naar Bulgarije gebracht om mee te doen aan het Golden Orpheus Songfestival. Het Golden Orpheus Songfestival is een wereldsongfestival dat 4 dagen duurt. Werd gehouden in Bulgarije.
En waaraan de hele wereld meedeed, dus ook Suriname. Je had er Argentinië, Brazilië, Curaçao, Nederland, Amerika, Rusland, East meet West. En dat in een moeilijke tijd, je weet, tussen Amerika, Bulgarije, al die staten daar, China. Iedereen stond daar op het podium. En toen heeft Garcita dit lied gezongen met een orkest van meer dan 60 man. En het is een compositie van Jerry Theme, Milobiwang. We waren zo trots, tussen al die talen, een Surinaamse liedje met miljoenen kijkers wereldwijd. Golden Orpheus Songfestival. En daarom heb ik dit meegenomen, omdat het zo bijzonder is. Vergelijk het taalgebruik in Suriname. Toen en nu. Taalgebruik, vooral in muziek en entertainment. Ja, weet je wat mij opvalt? Vroeger, in die Kaseko-liedjes, werd er veel Nederlands gezongen. Den uil is in den oog. Zomaar in een Kaseko. Schuitje varen over de zee. Lief Hugo ook, hè? Als hier een pot met bonen staat en dat. Dus al die liedjes had je een stukje Hollandse melodie. En ze zijn allemaal populair geworden. Dus die combinatie Nederlands Srangatongo was eigenlijk een goede formule om een Kaseko-hit te scoren. Sabaku heeft het een beetje overgenomen. Waar is het feestje? Hier is het feestje. En weet je, dus een stukje Nederlandse tekst verwerken in een Kaseko. En dan een populair deuntje, hè, van wat iedereen kent. En wanneer je in een danszaal bent, dan gaat iedereen meezingen. Ja, weet je, als hier een pot met bonen staat. Vele Kaseko-liedjes, je kan nagaan, hebben zo'n tekst erin. En vroeger, en dan praat ik voor Cosmo Stars, want die hebben eigenlijk voor de doorbraak gezorgd, werd er uitsluitend Sranantongo gezongen. Ik bedoel, verstaanbaar voor iedere Surinamer. Cosmo Stars heeft die geweldige change gebracht om in het Saramakaans te gaan zingen en toen volgde er later Okaans en zo. Waarbij je niet alles verstond als Saranamang, je moest die taal machtig zijn, maar dat was een geweldige doorbraak. En wat ik super vind, de acceptatie van de totale Surinaamse gemeenschap. Want al die liedjes van de Cosmo Stars en al die andere groepen, die in Okaans en Saramakaans zongen, werden geaccepteerd. Werden gespeeld op alle feestjes. Weet je, de mannen sabi, maar wij zingen. Dus dat was het mooie van de muziek en de taal in het verleden. Ja, en ik moet dan gelijk ook een big-up doen aan jouw generatie. Omdat ik merk dat mijn generatie nu daarop voortborduurt. Omdat ik merk dat vooral in de muziek we als één naar buiten kunnen treden nu. Het is niet raar meer dat Afikawa Hindustani Poku, dat we een Sabaku Idrai. En in die end zijn we elkaar allemaal geaccepteerd zoals we zijn. Nu, als ik moet ingaan op de vraag, de taal toen en nu, ik vind dat het vroeger, gelet ook op het feit dat normen en waarden vroeger anders, dat men anders omging met normen en waarden. Dat men nu ook een beetje vrijer, soms te vrij is met taal. Dat is mijn mening. Die normen en waarden mogen daarin terugkomen. En vroeger stopte ik vind dat men meer energie stopte in de muziek om dan ervoor te zorgen dat het een code bleef. Weet je, die man ging niet keihard praten over seks vroeger. Hij had het over inalesi gronsane lolo. Begrijp je? En dat is taalkunst. Hoe zeg je het anders? En nu met de komst van internet en alles eromheen, zoveel afleiding, weet je, dan luistert men anders en die schuine taal valt deze generatie niet echt op. Dus is te tolereren. Dus dat is wat ik vind. Over taal gesproken, het mooiste woord rond de onafhankelijkheid, we praten er nu over, is het woordje serifidentie. Serifidentie. Dat woord bestond niet. Ja. Onafhankelijkheid in het Surinaams. En dat is geweldig. Henny de Ziel, Trefossa, van hem komt het woordje serifidentie. Het schoot er binnen en ik vind het belangrijk dat we dat ook memoreren. Het woordje serifidentie. Maar vertel een beetje over die man Henny de Ziel. Hij gaf mij Nederlands op de Vrouwijnschool.
En hij was Ook radioman? Hij verzorgde bij Apinti een programma de zondagmorgen Kouserie. Oké. En Kouserie, dus die man vertelde van alles daar, weet je. En zo is het contact gelegd via directeur Charles Vervuurt, Henny de Ziel naar mij, dat ik werd geïntroduceerd bij Radio Pinti. Ja. Maar als een man, geen enkel leraar heeft me zo les gegeven als Henny. Nederlands, zeer vooruitstrevend, laten praten. Je moet je uiten, correct taalgebruik. Zo corrigeerde hij, niet vanuit boeken werken. Kom voor de klas, praat, vertel. Weet je, en dan corrigeert je. Maar dat moet je zo en dat zo. En grammaticaal nam mij ook direct mee in zijn lessen. Nee, dat was een aparte leerkracht. Hij was ook bibliothecaris. Nee, Henny. En één gedicht van hem heb ik ook gebruikt om te analyseren later bij mijn studies. Was Watramama. Geweldig gedicht van Watramama. Ja, van Henny de Ziel. Oké. Ik moest er even om lachen, omdat er nu ook een artiest is die een hele mooie pokoe heeft gemaakt over de Watramama. Oké, Waka. Tijd om te graaien in die doos, joh. Zo. Ja, het is jouw beurt nu, hè? Maar ik zag dit. Ja, heb ik mee. Ik zag dit. Radio Apinti. September 1967. Fatum Alver. Wat is dit? Wel, Pieter. Dat praat over een andere tijd. Radio. Je had er maar 3 in Suriname, hè? SRS, Rapaar en Apinti. En je had nog geen televisie. Toen kwam STVS net in de ether. Ja. Je had geen internet, je had niets anders. Dus je was aangewezen op hardcopies. En om zo'n boekje te krijgen, moest je lid worden van Radio Apinti. Laat me je zeggen hoe mijn generatie dit interpreteert. Het is de website van een organisatie. En pas als je lid werd, kreeg je de code en dan kon je inloggen. Weet je, en dat is wat je daar in je hand hebt. Exact. Goed verwoord. Je had voor Apinti-bode, had je ook Afros-bode hoor. Dus het was een beetje eigen aan de radiostations om hun eigen programmaboekje uit te brengen. Zodat je weet van, maandagavond om 8 uur Pearl Barends met de Hillbilly Hayride. Weet je, op de zaterdagmorgen Johnny Kamperveen met ditjes en datjes. De Boss 20 om 1. Dus als je wilde weten wanneer er een programma was, dan sla je boekje open. En wat leuke was, er was ook een programma. Dus eigenlijk een beetje marketing-wise. Ja. Want je was lid, dan had je met de gids in de hand. Want er werden dan teksten van liedjes opgenomen. En die werden dan gedraaid elke week, ik denk woensdagavond, dan kan je meezingen. 8:30 ja, met de gids in de hand, dan ga je zitten. En als omroeper zei je, dames en heren, neemt uw gids voor u, gaat u naar bladzijde 15. En dan zingen we nu allemaal samen All I Know About You van de Supremes. Plaat dat opgezet en heel Suriname zingt mee. Leuk, dat was mooi. Dat was echt mooi. Ja, 1967 hè. En het was een ervaring voor jou als radio-dj, hè? Dat je dan daar zit en je maakt bekend mensen, we gaan naar bladzijde zo. Maar hoe kon je meten als iedereen echt meezong? Was het dat na de uitzending dat je over straat was en je de complimentjes kreeg? Nee, van tevoren kwamen er aanvragen binnen, want er zijn misschien 20 liedjes, teksten. Luister nou, woensdagavond moet je dat liedje draaien, dus van tevoren. Okay. Maar je moet ook nagaan, Peter, ik gaf aan, er waren maar 3 zenders. Je had geen internet, dus de macht van de radio was super. De radio was machtig, de radio deed het helemaal. Ja. Around the clock, of niet around the clock, want we zonden uit van 6 uur 's morgens tot 12 uur 's avonds. Tussen 12 en 6 was er geen uitzending bij geen enkele zender, was het tijd om te slapen. Niemand had iets te doen tussen 12 en 6, geen internet, geen wat dan ook, weet je. Ja. Of anders moest je aan de telefoon zitten met een lover, je weet. En niet eens met een mobiele telefoon met vaste lijn, Begrijp je? Dus de radio was machtig. Wat je zei had impact op de gemeenschap. En daarom normen en waarden werden hoog gehouden op de radio. Ik wil terugkomen op een eerdere vraag. Ja. Als er een plaat kwam, soms had je van die Jamaicaanse platen met een paar
termen die niet geschikt waren, waar die plaat gebroken werd. Het kreeg geen toegang tot de studio, want het mocht niet gedraaid worden. Omdat de impact, de invloed enorm was. En niet om wat, je gaat zeggen, Ayuroko, dat is maar Apinti, geloof me, 2/3 van de luisterdichtheid van Suriname. Toen. Apinti was echt toonaangevend en dat zal je wel gehoord hebben. Ja, hè? ik heb het gehoord. We gaan niet opscheppen ja, of zo, ja. maar het Zijn is een stukje feiten. geschiedenis, het is een feit. Ja. Dus de invloed die we hadden op die gemeenschap, we moesten ons daarom ook voorbeeldig gedragen achter die microfoon. Ik mis dat. Ik mis dat echt. Echt radio maken. Nu ben ik op een punt in mijn leven waar ik nieuwe uitdagingen aanga. Maar als radio maken echt, dat was, als het nog was, of als het moest zijn zoals het was, had ik alles anders gekozen, of had ik de radio boven alles anders gezet. Ik maak liever radio dan dat ik iets anders doe. Weet je, maar als die basisprincipes er niet meer zijn en het zijn mijn principes en als het niet meer strookt, dan ga ik verder. Je hebt die gids eruit gehaald, Ja, ik heb iets eruit gehaald. tuurlijk, Want tuurlijk. ik heb iets gezien. En ik twijfel niet wat ik nu eruit ga, ik weet het 100% Er zijn er zeker. een paar. Ik hoef er niet over op te staan, denk ik, want het is zo groot dat ik het zo eruit kan halen. Kijk En op. ik ben echt benieuwd jouw verhaal hier achter. Ja. Want de kijkers zien het nog niet, maar het Ja. is mijn vriend met wie ik alles heb gedaan. Vanaf ik mijn intrede heb gedaan in de oproep, Serieus? 16 jaar oud, tot zijn heen gaan, hebben we alle leuke dingen. En vooral met betrekking tot entertainment Ja. samen gedaan. Oh ja? Altijd samen. Voor je overgaat, nee, vertel jij eens jouw ding, anders neem ik een stevige item. Nee, maar je hebt zo meer te vertellen en ik luister graag, je weet het toch. Maar dit boek, Een man en zijn droom, ja, zie je het. Het is het boek dat gaat over Werner Dutenhoven en zijn droom, Radio 10 Magic FM. Jij weet zeker dat hij een paar van ze had, maar dit is voor mij belangrijk, omdat ik iemand ben, ik ben heel erg gedreven in wat ik doe. En ik heb ook een plekje in het boek mogen hebben. Mijn kennismaking met deze man heeft ervoor gezorgd dat ik mijn waarde heb leren kennen. Hij heeft me geleerd, hij heeft me laten inzien wat mijn waarde was of is in Radioland Suriname. En hij heeft mij daarboven gezet. En dat ga ik nooit meer vergeten. Ik heb nooit gedacht dat ik hem zo snel kwijt zou raken. Met mij natuurlijk alle Surinamers. En het verhaal eindigt maar niet. Ik heb zulke leuke herinneringen hieraan. Maar in mijn loopbaan als jongeman in entertainment, in media, je moet nagaan. Toen ik bij de SRS werkte, want daar ben ik begonnen in 1999. En in 2004, toen ik maar niet eruit kon halen wat ik wilde. Ik dacht van, weet je, ik ga weer naar school, ik ga mijn dingen doen. En ik kreeg een call van Werner Dutenhoven. Ik kon niet geloven dat die guru van me die in mijn hoofd zo ver was. Dat hij mij belde en zei van, je weet hoe hij sprak toch? Ik heb gehoord dat je niet meer op de radio zit. Ik ja, ik ben niet gemotiveerd hoor. Hij zegt, wat ben je aan het doen? Ik zeg, ik ben thuis, ik ben vrij, ik slaap. Hij zegt, oh je slaapt nog. Pak een taxi en kom bij me, ik ben bij Radio 10. Ik betaal die taxi voor je. Dat was ons eerste gesprek. En mijn droom werd werkelijkheid, want ik wilde altijd als een echte omroeper behandeld worden, gezien worden. En dat kreeg ik hier, dit gevoel. Dat hou ik zo gewoon dicht bij mijn hart. En Suriname heeft hiermee echt een superster verloren. De coolste man met de mooiste ideeën. Weet je toch? Hij had zijn stoute kant. Maar hij was een echte man. Dat was gewoon een superman. En hij heeft me ook geleerd dat als je iets creëert vandaag, als je het alleen maar creëert om vandaag, je er liever mee kan stoppen. Creëer het voor morgen en creëer het zodanig dat die overmorgen nog zelf doorgaat. Dankjewel Werner. That's it. Nou maar, wat zijn de leukste momenten tussen jou en Werner?
Elk moment. En, We hebben altijd gelachen. Weet je, hij had zijn eigen stijl ja. en ik had mijn stijl. Dus wat je zegt, de coolest man. Ja. Ook op de radio, Ja. Mr. Cool. Ah. En ik werd Mr. Hit, want nu ben ik oproeren. Ja. Hij heet mij, je weet Ja, dat. ja. Dus we vulden elkaar aan. De yin en de yang. Begrijp je? Ik deed de Boss 20 met Barbari, Radio Hit Parade. Ja, ja, ja. Hij was cool, weet je, de Ja. 8 for O Cool show. Ja. Weet je, en hij las het nieuws ook, boy. Mooie stem, heel aparte stem. Ja, Super. super. Nou, als we dingen organiseerden, was hij ook de wijze man. Ik was de entertainmentman, hoe gaat de Ja. show eruit zien? Ik maakte de afspraken, artiesten, alles. Maar hij zorgde ervoor dat er een goed decor kwam, dat Ja. alles, ook de geluid goed promotie. was. Dus we vulden elkaar aan. En zo hebben we leuke dingen gedaan, altijd. Nou, Ook in Suripop-verband, hè? Want ook Ja, hij staat aan de die basis ook van geestesvader, ja. Suripop, je weet toch? Ja, ja, We ja. waren met ons vijven, Werner Dutenhofer, Ja. zaliger, Guno Meijer, zaliger, Leni Heli, zaliger en Frank Cameron en ik zijn... Hey, ik moet je een Suripop-story vertellen, even snel. Ik ben altijd een rebel geweest. Ik ben niet echt een fan van Suripop. Ik begrijp het concept wel, maar ik ben altijd een stoute doordrammer Ja. geweest. Dus ik kwam bij Radio 10 werken en ik zei Werner gewoon op de mannen van, hé, maar ik wil wel één ding zeggen, en dat is dat ik niet echt een fan ben van Suripop, omdat ik vind dat in Suriname je alle stijlen de kans moet geven en dat was mijn dingetje erover. En we waren zo vaker mee bezig. Als ik een Suripop moest draaien, maar hij pakte me altijd. Je weet, het sluipt in je. En dat pakt het je en het laat je nooit meer los. Ja. Dat is wel prachtig. Maar een jaar voordat hij stierf belde hij mij en hij stelde me één vraag en ik dacht van wow. Dus doordrammen werkt wel. Zijn vraag was, Peter, die jonge Aitafes, ik heb zijn nummer nodig. Ik dacht, ik geloof niet wat ik hoor. Want Aitafes was toen al de grootste lokale reggae hit. En ik zag het komen, want hij luisterde wel. Wijze mensen luisteren. Hij zou die merch maken, maar toen stierf hij. Ja. En toen kwam Benjamin Faya met die grote Suripop hit. Dus dat was toch super, hij heeft toch geluisterd. Wat is je lievelingssong? Eentje aller tijden. Eentje aller tijden lokaal, mijn lievelingspokoe. Dan ga ik toch kiezen voor Baderman. Met Wata Mama. Ja? Ja. Die pokoe is... Het geeft me elke keer kippenvel. Het is een pokoe van zeker 5, 6 jaar geleden. Maar het is gewoon goed in elkaar gezet en het verhaal. Ja, dat is hem. Sanadoview. Laat me niet één noemen. Je speelt voor hoor. Weet je, nou, hey, boy, hey. Gaan. Ik zit al 55 jaar in de business. Ai. Ik heb hoe lang in de omroep gezeten? Langer dan 20 jaar. Ja. Dus om één lied uit te kiezen uit de periode van Is dat- 55. Is moeilijk voor jou. Maar een liedje dat me altijd aanspreekt. Kijk, er zijn liedjes, je maakt sticks toch? Ja. Maar bepaalde liedjes, waarom maak je een nieuwe stick? Omdat ik hem weer even zingen. Maar Dan maak je een nieuwe, maar in die nieuwe zet ik toch steeds weer bepaalde liedjes Ja, terug. ja. Nou, een van die liedjes is van Billy Joel, Innocent Man. Het is zo'n mooie compositie. Onvoorstelbaar. Die tekst, machtig. Dat is een van mijn lievelingsliedjes. Innocent Man. Innocent Man van Billy Billy Joel. Joel. Het liedje spreekt me aan. Ah, het is dan tijd geworden om te gaan graaien. Graaien. Moet ik eerst dit doen? Eén is wel een mooie doos, hè? Ja, het is een inderdaad. kunstwerk. Ai. Je kan zien dat we een art gallery zijn. Moeten ze vaker ik dit soort vind het dingen. geweldig. Ik dacht dat het van porselein was. Oh, genoeg. Ja. Hé, een koptelefoon? Oh, ouwe. Oh, ouwe. Dus als ik deze zie, hij brengt me naar precies 6 jaar terug. Is niet zo lang geleden. Maar het is wel een belangrijk moment. Dat is toen ik bewust mezelf in die reggae scene ging branden. We hebben het een tijdje al gesproken over normen en waarden. En ik vond het belangrijk om die positiviteit te houden in alles wat ik doe. Maar ik ben een gevoelspersoon en image en gevoel die gaan samen. En ik werd een ochtend wakker en
Ik zei aan mezelf, Peter, niemand gaat voor jou bepalen hoe jij jezelf naar buiten brengt. Hoe jij jezelf uitdraagt. En ik heb aan mezelf ook nog gezegd van, we gaan voor het positieve. Reggae muziek, voor mij, heeft alles te maken met how to think, act and feel positive. En middels deze headphone heb ik geprobeerd om, ja, en mijn haar ook natuurlijk, maar het haar staat totaal los van rasta en reggae. Dat is meer voor mij een teken van dat als ik dit zo lang kan krijgen, dat niemand hierin kan komen. Het is gewoon een mindset ding. Ja. Maar hier, dit was voor mij gewoon doorslaggevend. Dat zorgde ervoor dat ik niet meer wild om me heen hoefde te zoeken, maar dat ik gewoon een richting had. Omdat er zoveel afleidingen zijn in de wereld, weet je. En dan moet je eentje hebben. Dus daarom is dit hem. Hij is er al 6, 7 jaar. En Tim Tapaman heb ik het idee alsof alleen ik mezelf kan horen. En het is goed om soms even jezelf te zijn. Ja, dat is het. Ja. Zo. Jij? Ga jij nog eentje eruit halen? Er zijn 2 van mij hier. Oké. Heb je nog één? Ja, jij hebt Ik heb één. nog, ik heb Oké, nog. we gaan afronden, heb ik begrepen. Dus ik ga er 2 Het tegelijk gaat nemen. ook zo snel. Ik vind Eigenlijk moet er nog een deel 2 komen, want we hebben zoveel te vertellen. deel 2. Ja, of naar deel Deel 3. 10. Als we beginnen te praten over showbiz. Hey, zulke bedrukking zie je niet meer. Dit vind ik fantastisch. Ja? 1999. Corona Songfestival. En het district nog afgebeeld. Kijk, en ik wil in zo'n programma waarin we praten over onafhankelijk Suriname, Republiek Suriname, onze eigen showbiz, zelf creatief zijn, Ja. dan moet ik de organisatie Peace Forever noemen in dit verband. De jongens hebben langer dan 30 jaar ervoor gezorgd dat talent in deze jonge republiek zich heeft kunnen ontwikkelen. Al die scholieren songfestivals waar, ik zou zeggen, het gros van de grote Surinamers is geboren van die generatie. Ze hebben de basis gelegd. Ja. En dat is zo belangrijk voor de historie, dat de scholieren songfestivals zulke populaire festivals waren, dat als je een week van tevoren geen kaart had, jij niet in de Ismee van Wilge Sporthal zat. Maar daar begon het. En dan was het echt een scholieren songfestival dat om 5 uur 's middags begon en niet om 10 uur 's avonds. Waarden en normen. Want de kinderen Ja, moesten op tijd thuis zijn. 8 uur 's avonds, 9 uur. Begrijp je? En nog meer, het was niet in de Ismee van Wilge Sporthal alleen, want de organisatie ging landelijk. Daarom heb ik dit truitje speciaal meegenomen. Er werden voorrondes gehouden in, zoals jullie hier zien, Koroni, in Kommerwijnen, in Marowijnen, in Brokopondo, in Nikeri. En dan kwam er van elk district 2 vertegenwoordigers naar de finale in de Ismee van Wilge Dat is Sporthal. een nationale zaak. Ja. En niet alleen de jeugd kreeg de kans om tot ontplooiing te komen, ook zij die eerdere kans niet hadden gehad. Het Evergreen Songfestival onder andere. Ja. En Kindersongfestival onder andere, de vroege jeugd. Waar Brian Bijlhout heeft eerst meegedaan aan Kindersongfestival. Serieus zo? Ernie Herfst heeft eerst meegedaan aan Kindersongfestival. Dus wat ik wil aangeven, de belangrijkheid van deze shows in de totale entertainmentwereld van Suriname. Geloof het me, fantastisch. Prachtig. En Ja. ik heb dit ook direct meegenomen. En dit is een project waar ik heel trots op ben. Back to the 60s and 70s. 2009. Ouro Pokoman. Ouro Pokuman Fusranang. Kijk, Ouro Pokuman Fusranang. Ik moet je feliciteren daarom. weet je waarom? Kijk, we blikken terug Ja. en we kijken naar nu. Ja. Vroeger had je niet eens video. Laat staan iets anders. Als je wilde filmen, moest het 8 mm film. Dan moet je het ontwikkelen en dan had je beelden. Ja. Maar de behoefte om dat te doen bij live shows of bij andere optredens was er niet. Om die hele show vast te leggen. Ja. Weet je hoe duur dat Het moest is? duur zijn, Dus al die filmen foto's, al die frames. en dan gaan ontwikkelen. Wikkelen. En dan wat doe je ermee? Ja. Wat doe je er? Niets. Ja. Dus daarom dat er geen beelden zijn. Dus daarom dat toen het initiatief is genomen
om het verhaal van deze artiesten uit de jaren 60 en 70 persoonlijk door hun te laten vertellen. Dus niet door anderen. Ja. Ze moeten zelf dat ding vertellen. En het programma werd thuis bij hun opgenomen, waarbij ze het heel archief naar buiten moesten halen. Alles. Ze moeten niet met een deel naar de studio Ja, komen, ja, we gingen ja, thuis. thuis. Laat de mensen zien. Ja. En we zijn blij dat we dus toch nog iets van de jaren 60 en 70 hebben kunnen vastleggen voor het nageslacht. Dit is hier mijn eerste Magic 10 Number One Award. Ik heb 3 weken op nummer 1 gestaan. En dat is van 9 november tot 23 november. Vorig jaar, 2019, met Sowego. Ik heb samengewerkt met J Square, dat is een artiest uit Trinidad. En het verhaal is eigenlijk dat ik altijd al muzikaal ben geweest, altijd lyrisch, maar nooit echt wat ermee gedaan heb. Ik ben zo lang bezig geweest met muziek dat ik ook het idee had dat ik pokoe toe, misap woord toe, misap melodie, ik grabo. En die kans heb ik gewaagd. En het is gewoon heel goed voor mij om te weten dat ik echt muziek kan maken. Ik heb altijd de behoefte gehad om met artiesten bezig te zijn. En het maakt me eigenlijk een beetje emotioneel nu hoor. Ik heb altijd de behoefte gehad om met artiesten bezig te zijn. Maar nu, als je artiesten gaat begeleiden, als je met mensen gaat praten over muziek, dan moet je er ook kaas van hebben gegeten. En ik ben blij dat ik dit als cv heb. En het is niet eens omdat ik ook bij Radio 10 in dienst zat. Ik nog steeds een Radio 10er, ik blijf Radio 10er, die relatie is er. Maar gewoon omdat het een hele goede pokoe is geweest. Ik heb altijd die link opgezocht met andere eilanden in de regio. Omdat ik vond dat Suriname, ik vind dat Suriname zo multi-etnisch is, zo kleurrijk is. Maar als je ergens anders in de regio komt, weet niemand van Suriname. En dat is een van de grootste zonden. Dus ik ben altijd op zoek geweest naar of Jamaicanen, of Trinidadianen, of Guyanezen, om muzikaal iets samen te doen. Met de hoop dat het overwaait naar hun land. En dat men ook weet van in Suriname is er ook een multi-etnische samenleving en dat er een heleboel uit kan voortvloeien. En met deze move heb ik dan ook getracht om andere artiesten, als ze diezelfde mindset als de mijne hebben, gewoon door te gaan. En gewoon door blijven gaan. De natuur loont zich. En dit is het bewijs hier. Eigenlijk heb ik niet veel woorden. Het is voor mij meer een bal van emotie. Dat ik in mijn wildste dromen nooit heb durven dromen van muziek maken. En dat ik toch een number one award krijg van een station waar je niet makkelijk een awardje van krijgt. Dus dat zegt wel wat. Dus voor mij is dit, wanneer Peter je uitlegt van muziek, vooral moderne muziek, lokaal, I know what I'm talking about. Dus ja, that's it. Weet je Peter, wat je daar vertelt? Ik ben zo blij dat je dat vertelt. Hoe zoek je het buitenland op? Ja, Want muziek moet gehoord worden, gehoord worden. om populair te worden. Ja. Geloof me, je mag de allerbeste hits in een lade hebben. Ja. Je mag de allerbeste hits uitbrengen hier in Suriname. Als ze niet gehoord worden in het buitenland, ga je nooit die doorbraak Nooit, krijgen. never. Dus die link van jou Ja. naar die artiesten in het Caribisch gebied Ja. vind ik super. Ja. Want zo alleen draag je het uit. Zo alleen motiveer je die mensen daar om te luisteren naar onze muziek, om onze muziek te laten horen. Zo werkt dat. Ja, en factor geluk speelt ook een belangrijke rol. Geloof het me. En Dat geloof ik En ga je wel. zeggen waarom, hè? Ja. Gangnam Style. Ja. Wat voor een geluk heeft die kerel niet gehad? Dat die Mensen gehoord. dat leuk vonden. Ja, ja. Kijk, als je luistert, muzikaal, whatever, dan zeg je van, Want je verstaat niks, maar je danst. exact, daar Ja. kom ik op. Van muzikaal, wat voor muzikaal hoogstandje is dat lied? Ja. Dat je zegt van, nee, schrijf dat pakken ding dat de hele wereld Kan boeit. laten dansen. En laat Jeruzalem. Ja. Boy. Oh, no, no, lo sé.
Volgens mij is dat liedje nog populairder weer dan Gangnam Style. Ja. Want in elk Constant. land, begrijp je, Ja. zie je van de mensen, is een soort competitie geworden Ja. op YouTube, Ja. alle feestjes. Dus, maar die jongen heeft geluk. Hij zegt het ook in het interview. Daarvan had hij nooit van kunnen doen. Ook al zou hij 100 jaar leven, hij had dat nooit voor mogelijk gehouden. Ja. Geluk. Geluk. Men vond het leuk is aangeslagen. Ja. En zo moet het vertrouwen blijven behouden dat we eens dat geluk hebben bij een Surinaamse artiest die dat kan presteren om de wereld in de band te krijgen. Maar die hebben we al een paar. We hebben een paar van, we hebben Kenny B meegemaakt. Weet je, Ja. die was ook zo'n boost voor dat nationalistisch ding, Ja, Suriname nee, bij te absoluut. krijgen. Ja. Ja. Kijk, maar het is toch een beetje beperkt. Hè? Ja. Nederland, Suriname. Ik praat over... Groot, big thing, Big, ja. big. En Ja, kijk, ja. Oscar Harris heeft ook gescoord in Amerika met Try a Little Love. Heeft daar ook op de hitparade gestaan. Begrijp je? Dus het gebeurt. Op de Billboard ook. De Billboard, ja. Met Ja. Try. Maar hij is niet ver gekomen hoor, Ja. 87ste plaats. Maar hij was er. Ja, 3 weken maar en toen was hij weer weg, Ja, weet je. ja. Frank Cameron had goede relaties ook in Amerika. Hij was een manager, dus Amas zit kon dat en Amadoro. Maar dat echte ding, je weet toch? Andere groepen van die Franse eilanden, die hebben geluk. Die zeggen van, ja maar kijk, Kassaaf. Ja. Maar weet je wat het is? Die Fransen hebben zoveel koloniën gehad in Afrika. En je ziet die invloed daarvan, vanuit Martinique, Guadeloupe, ook naar de Afrikaanse muziek. Ja. Zelfs die Afrikanen zijn dat gaan spelen. Ja. En daardoor is het voor hun een stukje makkelijker geweest om die wereld te veroveren. Ja. Want er zijn meerdere landen bij betrokken. Ja. Eén taal, Ja. Frans. Dus, Ja. En toen heeft de wereld dat ook ontdekt en heeft dat meegenomen. Maar je Begrijp merkt het, ja. Je ziet het. Ik heb het van dichtbij mee mogen maken. Ray Nijman is ook een persoonlijke mattie van mij. Ja. Dus met hem was ik echt bezig om die band met de Franse landen en eilanden Ja. zo te behouden, onderhouden. En dat was heel mooi. En voordat we afhaken, die mindset die ik altijd heb, tot op dit moment, heeft er ook in geresulteerd dat ik 3 shows heb mogen organiseren in Guyana. Wat ik dan deed is dat ik van Suriname met DJ's en artiesten, MC's ging naar Guyana. Dat waren de jongens die de droom hadden om internationaal door te breken. Een soort van uitwisseling. Dus ik ging zelf naar daar, mijn commercials zelf maken. Alles wat ik hier deed, heb ik ook in Guyana gedaan. En het is heel succesvol gegaan. En alle 3 events zijn grote shows geworden, succesvolle shows geworden. Ik hoop alleen maar dat er anderen zijn die dit gaan oppakken. Want het is niet dat ik dit vertel omdat ik de man ben die het wil doen. Ja. Ik vind dat Suriname dat moet doen. Geweldig, Ja. super. Zo, dit is een stelling. Oudere generaties creëren problemen die de jongere generaties moeten oplossen. Ja, ik ben het deels mee eens. Maar, kijk, het is niet dat er een heleboel problemen zijn. Er zijn wel bepaalde dingen waarvan ik vind dat ze, ondanks zaken anders waren in het verleden, ze nu anders moeten zijn. Maar het kan ook zijn dat ik het niet snap. Want als ik zo de archieven naga en tories hoor van Pokémons van vroeger, dan heb ik het idee alsof auteursrechten vroeger anders zaten. Want ik weet dat er vroeger gasten als een Oscar Harris en dat soort jongens internationaal grote dingen gedaan hebben. En het is leuk om in die archieven, die kranten terug te zien hoe Surinamers leuke dingen doen buiten. En dat ze hun money verdienen zo. En dat heeft me het idee gegeven van, in Suriname was het vroeger anders met auteursrechten. Want nu is het helemaal niet wat het moet zijn. Wat kan je me daarover zeggen? Want jij bent een producent geweest. Oké, ik ben blij dat je deze invalshoek neemt om een paar zaken te verduidelijken. Ja. Hier kenden we geen Stemra Buma in Suriname. Buma Je weet, Stemra, Buma Stemra. Jongens als Oscar Harris hebben zich wel ingeschreven, professioneel. En die verdienen wel aan Stemra Buma. Maar hier hadden we dat niet. En zeker niet in deze tijd. Ja. Maar de artiesten werden goed beloond. Wat gebeurde er namelijk? Je sloot een contract af met zo'n Jerry Themen. Heb ik dit contract gesloten om dit lied te mogen uitbrengen. En hij heeft meer ontvangen dan wat hij zou ontvangen als het was op basis van Royalties. royalties. Ja. Want van hiervan
zijn er maar 500 platen geperst, want meer verkocht je niet die tijd. Weet je, Ja. als je 1000 platen verkocht, later stegen de aantallen. Hè? Ja. Meneer, was een geweldige hit Ja. die tijd, begrijp je? En als je nagaat wat voor bedrag hij krijgt voor 500 exemplaren, dan zeg je van nou, dat was wel goed betaald toen. Ja, En zo is dat allemaal gegaan. Kijk, van Action Stars, Bana Bong. Ja. Nee, heb ik ook gekocht bij Action Stars. Bana, Nee man, Sana Yubana. Oh ja, ja, Sana Migdalo. Yu- Kijk, die rechten heb ik Ja. gekocht bij John Jones was leider van die band. Ik was op een feestje hoor, gewoon op een feestje naar mijn plein. Ik dacht, hé, daar zit muziek in. Ter plekke heb ik gewoon man, ik wil dit recorden. Maar dacht oké. Dus zo ging dat. Dan praten we nu over royalties om een Yesera Manjini Ja, ja. om uit te brengen. Ja. Dan geeft die man een forse beloning. Dus die man is zeker van dat hij betaald is geworden en geld in zijn zakken heeft voor die melodie. Ja. Begrijp je? De andere kosten zijn natuurlijk voor mij. Ja, ja, ja. Opname, laten persen, de Ja. hoes en alles wat er nog bij komt kijken. Invoerrechten, want nee, toen waren we met de eerste platenmaatschappij al in Suriname, Vendel Caribbean. Ja. Het is hier geperst, die plaat, sorry. Maar deze is in het buitenland geperst. Dus de artiesten verdienden wel aan hun product. Ik weet niet of Peter Waterberg nu bij mij wil en zal komen en zeggen van Henk, ik heb een lied, ik verkoop het voor je, voor, ik noem maar wat, $5.000. Ja. Begrijp je? Ja. In dat geval ben je zeker van een inkomen. Ja. Want royalties tegenwoordig, als Beyoncé vandaag een CD uitbrengt, geef ik je de garantie dat ik hem over een week, over 2 weken kan downloaden via YouTube. Dat is waar. Begrijp je dus? Ja, ja. Men praat over royalties en auteursrechten. Alle artiesten over de hele wereld staan onder invloed daarvan. Surinaamse artiesten niet uitgezonderd. Oké. Begrijp je dus? Om royalties en dat soort dingen. Probeer je product goed te verkopen. Interesseer iemand ervoor. Dan, weet je, dan heb je geld op zak. Ja, ja. Tenminste, dat is het oud systeem. Oud Vergelijken systeem. vroeger Ja, met ja, nu, ja, ja, weet ja. je. Dus, Ja. dus ze hebben goed verdiende artiesten. Al die Cassico Masters hebben hun liedjes verkocht. Al die Ja. groepen. Deal meneer, op contract, alles. Ik mag Ja. het uitbrengen. Het aantal exemplaren werd ook aangegeven, meestal 1000 exemplaren. En dan kreeg je een bedrag. Denk Meneer, je je dat- was zeker van je zaak. Ja, Die maar- artiesten hebben verdiend aan hun muziek, ja. Maar denk je dat de artiesten tegenwoordig ook diezelfde wegen zouden moeten bewandelen? Want met hoeveel? 600.000 man in Suriname intussen? Kan. In die zin van, sponsoring is belangrijk. Ja. Je gaat naar een zaak, je zegt, jouw embleem komt op de hoes. En daarvoor moet je me $1000 betalen, bij wijze van spreken. Dan heb je geld op zak voor je product. Ja, ja. En jouw product helpt jou ook om als artiest geld te verdienen. Want je verkoopt jezelf met een song. Ja. Kijk, als ik nu, ik noem maar wat, iets creëer. Ik maak iets, ik maak deze doos. Ik heb het gemaakt, het is mooi hier. Ja. Maar niemand ziet het. Precies, is dan gaat die niemand doos daar. blijven. Ja. Een artiest schrijft een liedje, als men het niet hoort, gaat het daar in die lade blijven. Dus heeft die promotie ook nodig om bekendheid te krijgen ja. als artiest en met zijn liedje. Ja. Om inkomsten te hebben met betrekking tot optredens. Dan wordt hij betaald. Maar als het in een kast blijft liggen, begrijp je, Ja, ja, ja. ja. nothing is gonna happen. Ja, dan heeft hij krijgt geen airplay, je pokoe moet Oké. gedraaid worden. Begrijp je? Ja. Dus dat bedoel ik. Van, artiesten moeten ook die wegen bewandelen van hun product verkopen. Dan ben je zeker van je inkomsten. Begrijp je? Dus Ja. dat is dat ding een beetje. Ik weet je wat, ik heb ook een hele tijd zitten zoeken naar onder welke formule zou Suriname internationaal wel een punt kunnen maken. Wat is de stijl? Ja. Wat is het volgens jou? Want ik zeg, het moet niet hip-hop zijn, het moet ook niet dancehall zijn, het moet Surinaams zijn. Ben ik helemaal met je eens. Weet je? Kijk, ik ga een liedje als voorbeeld nemen. Ik dacht van, If I Come van Paul Amerari. Ja. Je kan het niet plaatsen, het is geen Latin, het is geen Cassico, Ja. het is geen... Dus dat was voor mij een lichtpuntje van, maar was aan dat, maar Ja. men heeft er niet op voortgeborduurd, Ja, weet je. Dus ja. zoiets zal er moeten komen. Kijk, die jongen van Jeruzalem. Ja. Het is die kadansachtige muziek, Ja. weet je. Maar heeft het helemaal een beetje bijgewerkt, Afgepimpt Afrikaans. een Dus beetje. Afrika meets, Ja. weet je, zoek en kadans. Mhm. Dus dat heeft hij gedaan. En dat heeft aangesproken. Dus
Om die formule te vinden. Kijk, de Beatles hebben eens gezegd, John Lennon en Paul McCartney, het is moeilijker om een yeah, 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 she loves you, yeah, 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 om een yeah, yeah liedje te schrijven dat internationaal nummer 1 staat, waar je ook gaat op de wereld, staat het één, de Beatles, she loves you, dan een geweldig muziekstuk met weet ik wat erin verwerkt en het blijft liggen in de winkel, niemand Diepe koopt het. teksten, mooie arrangement. Muziek gaat. Begrijp je? Schrijf dat liedje van yeah, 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 waarmee je de wereld verovert. Dat is kunst, dat is geweldig, dat moet je kunnen doen. Gangnam Style, Jeruzalem, je weet dat. Dus dat is dat ding. Is dat stiekem ook vanuit deze plek een opdracht aan de muziekproducenten die ook kijken? Ik vertel ervaringen, ik deel ervaringen. Dus kijk, er zijn mensen die het niet eens zijn wat ik zeg. Anderen zeggen, nee, dat is een lichtpuntje. Het hoeft niet te zijn zoals ik het formuleer, maar het laat je nadenken. Tenminste dat. Het laat je nadenken. Als je gaat nadenken, kom je tot een betere formule. Oké, goed. Dat is een laatste vraag. Laatste. Dat is een laatste. Nee. Nummer 1, net is er iets in. Nummer 1, maar voor mij is het een geheime vraag. Zo. Hierop waren we niet voorbereid. Geen even en oneven. Er is nog een stelling. Ik vertrouw de waarden en normen van de andere generatie. Ik ben van deze generatie. En ik sta erachter. Ik vertrouw op de waarden en de normen van de vorige generatie. Gelet op hoe alles gaat in de wereld, alles neemt af. En ik vind dat we nog moeten vasthouden aan bepaalde belangrijke normen en waarden. Ja, weet je, er is toch een beetje verschil. De normen en waarden nu. Je weet niet waar je de grens moet trekken, wat norm is. Ja. En dat is voor mij van de oude generatie een probleem. Om die norm te trekken. Hè. Ik ontmoet nog steeds jeugdige, netjes, keurig, geloof het me, 10 punt. Ja. Dag meneer, dag mevrouw. En ze gedragen zich ook zodanig in gezelschap wanneer ze bezig zijn. Dan gaan die ook tonen respect, stoppen ermee. Ja. Maar over het algemeen, hè, wanneer ik zie hoe blikjes uit auto's worden gegooid, je mag nog zo dat soort kleine praten, dingen. je weet je, dus dat soort dingen, normen, daar kan ik de lijn niet trekken. Ik denk dat het beter kan nu. Dat die normen toch een beetje zijn vervaagd. En daar druk ik het zacht uit. Hè. Dus ik vind dat men toch daaraan moet werken, aan normen en waarden bij de jeugd. En het begint op die scholen, denk ik. Daar begint het. Hè. Vroeger school, en dan ga ik terug, hè. Jongen, weer je gebeente. Als je je servetje waaruit je brood had gegeten, of je zakje op het schoolerf gooide. Avond zei ik Ja. Je werd achterover getrokken over een bank. En dan kreeg je met een bruin hart lat. Want die mannen waren sadisten, zeg ik altijd. De frater de pieren. Alleen maar omdat je een propje. Als je een krachtterm gebruikte en frater hoorde het, ging je over de bank. Nu hoor je het op de radio vrij en blij. Bepaalde dingen zijn al aangenomen. Daarom zeg ik, die scheidslijn is minder. Wat we vroeger als taboe zagen. Ik geef een voorbeeld, de kijkers zullen me het niet kwalijk nemen. Ik zie ook de Nederlandse programma's hier. Gewoon het woordje, het is gewoon gelul wat ze daar zeggen. Gewoon in een nieuwsuitzending. Nieuws hoor, wij kijken allemaal. Vroeger, op tv, ben broco. Dus dan zeg ik, waar trek je die scheidslijn? En toch mag het niet slechter gaan worden. Want je hebt ook andere scheldtermen die ik vaker hoor, ook in liedjes en via de radio. Ik zeg maar, stop ermee alsjeblieft. Laten we die lijn toch wel een beetje gedijst houden. Ja. Ik denk dat we dat ook moeten meenemen in dat waar we voor het eerder ook hadden. Met betrekking tot wie nou radio mag maken, wie nou nog in de positie gesteld moet worden om op dat niveau te communiceren met de massa. Die moeten dus voldoen aan bepaalde eisen. 100% met je eens. Ik ben blij dat deze twee generaties het daarover eens kunnen zijn. Volgens mij ook, Ari. Ik denk ook bij haar. Het is leeg toch? Ja, het is leeg, klaar. En ik vond het super tof. Ik ben heel erg blij dat Suriname een man als jou nog heeft. Want het is belangrijk en alles wat we doen, moeten wij de geschiedenis weten. We moeten weten
wat er allemaal vooraf gegaan is. En er zijn weinig mensen die die geschiedenis naar boven kunnen halen. En blij dat jij die generatie switch hebt meegemaakt. Mannen als jou noem ik de jeugd van toen, Mr. Forever Young. En alleen maar belangrijk voor deze generatie om te begrijpen wat er gebeurt. Dus dan praat ik tot die jongere generatie. Dus als we dan doorgaan, als we nieuwe dingen gaan doen, wat je dan ook gaat ondernemen, ik hoop dat je rekening houdt met de geschiedenis, zodat je weet welk traject er aan vooraf gegaan is, wat het doel is van welke move dan ook. Dan denk ik dat God voor de rest zal zorgen. No? Ja, Peter, maar beschuitie. Ja, maar wel lekker toch? Ja, gezellig. Nou, Nou, maar. Moet het voorbeeld ja, moet het voorbeeld geven, 2 meter en elleboog. Ja, Johan Brasa. Maar goed. Je krijgt het afstand. Digitaal. Nou man, leuk. Dit was deel 3 van het gesprek waarin Henk van Vliet en Peter Waterberg spraken over hun visie op de Surinaamse muziek- en entertainmentindustrie Srana Fassi, toen en nu. Bedankt voor het willen kijken. Morgen om 7:30 in de ochtend, 4 uur in de middag en 7:30 in de avond. Deel 1 van Srana Fassi, toen en nu, met Emmy Hart en Matthijs Samuel over opvoeding Srana Fassi, toen en nu. Mevrouw Hart, wat ziet u er mooi uit vandaag? Heeft u dat speciaal voor mij gedaan? Voor jou. Ja, als ik naar je haar kijk, dan moest ik er fleurig bij zijn, want dit ben ik niet gewend. Ik vind het mooi. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.